het is moeilijker om Limburgs kampioen te worden dan Nederlands kampioen. Ja. Ja, zo was vroeger die vakwedstrijden. Nu is het heel anders. Limburgs kampioen, dat is net als Sven Kramer, weet je wel. Ja. Alle categorieën, allround. Allround? Dus brood, banket en vlaaien. En Nederlands kampioen, dat werden in de klasse witte brood, melkbrood. Dus daar zat vloerbrood in en knipmek, rondemek en alles. En dan hadden zuidvruchten. Dat was krentenbrood, krentenbollen, weinig en alles. Daar kon de kampioen in worden. In de klasse bruinbrood met volkoren en touwen en Dus een kleinbrood. Limburgse bakker is eigenlijk een soort van Sven Kramer. Ja, zie je, Allround. toen met de vakwedstrijden wel. Dat is allround. Dat was veel moeilijker. Hey, Dorst tot G, hè, in Ja. 1968. Ja. Prachtig jaar. Ja. Prachtig jaar. Waarom? Toen ben ik geboren. Ah, zo. Maar dat ziet geen met paap. Dat zie ik met ons pap, ja. Ja. Dus paaplepel. Want Ja, we zeiden onze pap en moeke, zeiden we altijd. Hè? stiet Moeke ook ergens op de foto? Ja, die staat Was daar. dat- Die komt er heel bekaaid af, zeggen auto's soms mensen. Dat is hè. die foto die ze nou zuist, die van Ja, 54. van 54. En waar stiet Moeke dan? Tweede Ja, van de links? tweede van links. En de andere zijn zussen van mij en onze Leni. Onze Leni, die werkte bij ons, maar die was maar iets ouder als mijn oudste zus. Ik zie de derde. En wij werkten toen al veel met, daar mochten wij erop staan. En door gans links is 1947. En Dat is wanneer onze pap hier langs begonnen zijn. Hier langs. En Harry, Ik zie van 47. Gij zit op een Maar dat- paard. Ja, dat paard. Ik zie een hele goede paardrijder. Hier hadden Wiljan Larakkers, die heeft met de Olympische Spelen in Seoul metgedaan. Ja, we zien al Maar- een keer bij Larakkers geweest. Ja, op ja, het maar programma. als ik deur gegaan was, dat vertel ik al, omdat ik daar heel angstig op paard, dan was ik naar de Olympische Spelen gegaan. Maar ja, ik zie ze bang als iets van paard. Ik zie ook jarenlang Sinterklaas zien geweest. Oeh, Maar, Hulp Sinterklaas natuurlijk. Hulp hè. Ja, ja. Sinterklaas, ja. Daar had je En de ik baard zei- nog iets langer, hè? Ja. En ik zei, ja, maar ga je niet op een paard zitten? En toen hadden sommigen in de gaten, ja, wij zorgen voor een paard, want Harry had smot op een paard komen. Wat was Maar ja, het voor een paard? Maar ja, dat is niet gebeurd, want toen zei ze, de organisatie zei, ja, Harry, je ziet het bekend, de kinderen herkennen ook, want die kwamen hier al in de bakkerij met communie en broodjes bakken en daar zaten ook kinderen bij, maar mijn vrienden, en die zeiden, ja, dat is Harry Aerts de bakker, Harry de bakker. Dus en toen hebben ze toch beleefd gevraagd. Ja, zeg, je doet het wel heel goed, maar je ziet het bekend. En toen heb ik het jammer genoeg opgegeven. En toen zien we nog Maar met waarschijnlijk- mijn vriend Ja. nog doorgegaan op zaterdagavond bij andere mensen in Ootersom. Om daar zaterdagavond een bezoekje te brengen. En ook naar het bejaardenhuis. Dat hebben we toch een jaar of vaak gedaan. En dan gingen we daarna, want je moest bij die mensen ook wat drinken natuurlijk. En je kunt niet de hele avond koffie drinken. Maar we zijn ook bij de burgemeester geweest, want dat was ook na de kind dat hij toen Sinterklaas zag. Berger, toen de vorige, al burgemeesters terug. Maar dat hebben we toch behoorlijk lang gedaan. En ook in het bejaardenhuis, dat was ook prachtig altijd. Hey, maar- En dan gingen we daarna naar de café en dan was het 's maandags vroeg, als we terugkwamen. Even over deze tafel, hè? Ja, Het eigenlijke geheim zit eronder, hè? ja. Want ja. wat zit er onder de tafel? Ja, dat is een trog. Hè. Ja, het blad is eigenlijk knap groot uitgevallen, dat je de trog eigenlijk niet meer ziet. Maar dat is dat je met uw knieën weg kunt. Hè. Dus, Maar in den trog wordt vroeger het... daar werden wij vroeger nog in gewassen. Daar hebben onze pap heeft er nooit in geen deeg gekneed met de hand. Oh, Want dat niet? Nee, daar hebben we een ander ding voor. Want kleine deegjes, die duwen we in een ander ding. Maar wij zaterdags dan weer dat ding, dat stond voor de oven met een werkblad erop. En dat werd er afgehaald. En dan hadden we een glijbaan. En bij ons was het zo'n spulplaats achter. En dan kon iedereen op de glijbaan. In de bakkerie. In de bakkerij. Maar dan op een gegeven moment moesten ze weg. En dan deed tante Nelly. En dan moest er het water in. En dan gingen we in bad. En dan konden we vast verweken. Een half uurtje. En dan kwam tante Nelly en die deed ons even goed de heuren wassen en de oren. En dan werden we uit het bad getild. En dan op de werkbank voor de oven. En dan moest je uitkijken dat je niet tegen de oven had. Kwam met uw kont. Want tante Nelly die was niet zo voorzichtig als mijn moeder. Die was een beetje doortastender. Die zou ons wel eens even gauw...
Want het was zondag en tegen de avond even in bad doen. En dit is een En trok daar dan? houden we, ja, die komt van, die hebben we in Affelen op het Boerenzolder heb ik die gevonden. En dat is een trog waar nog vroeger met voeten in is gekneed. Maar hier, dat is een mooi, dat wil ik net aanhalen. Want dat mocht op een gegeven moment niet meer. Hè. Het deeg met de vuut knieën. Ja, maar dat was hoofdzakelijk roggebrood. Witte brood kun je eigenlijk niet met de vuur kneden. Dat zie je ook. Daar waren deze troggen voor die ronde. En deze is ook vierkantig, dat je niet omvalt. En dan hing er een leren riem of een stang boven, waar de bakkers zich aan vast konden houden. En over welke tijd prots dan? Ja, dit is 1800, van 1600 tot 1800. Toen kwamen er al machines. In 1800, door paarden aangedreven. En oude bakkers vertellen dat sommige klanten zelfs kwamen klagen dat het brood een machinesmaak had. Kennelijk was dat minder lekker dan de meer gebruikelijke zweetvoetensmaak. Ja. Dat hebben wij niet meer metgemaakt. Nee, Waar? misschien maar goed ook. Ja. Hey, maar we zien ooit, ik weet niet of jij het nog weet, maar dat is alweer een paar jaar geleden, bij jou. Ja, Ben je dat heb ik broer gezien geweest? toen. Ja. Ja. En keramische activist, die Ja, woont hier lang. keramisch activist, ja. Wat hij met deeg doet, dat doet hij met klei eigenlijk, hè? Ja. Maar Hij doet ook chocoladewerk, ja. Kijk, hij maakt ook soms zelf vormen en alles. Dat kan hij ook, want dat doet hij met de klei ook. Maar die gebruikt hij dan alleen voor chocoladewerk. En hij doet de bonbons en al het chocoladewerk. hey, maar In het museum heb ik nog meer mooie dingen. dat wil ik van net hem. vragen. Ja, Want je ja. hebt, waar is dat? Is dat Ja, hier achter? dat is achter de bakkerij. Maar we gewoon even Als geen door. over opgaat, dan lopen Ja. we hier achter aan. Dat is goed. Dat is een hele rit hoor. Een hele wandeling. Kind, red je het zo alleen? Ja. Dat gaat lukken, dat gaat lukken. Hé, maar die muts heb je daar altijd op. Dat heb ik altijd op. Want die jongens die hebben nou wel alleen Thijs, dat hoeft dat niet. Die hebben zo'n stofnetje op. Maar Thijs die heeft geen heur, dus die hoeft zijn ding niet op. Die hoeft geen muts. Nee. Ja, Nee. vrijstelling. Ja. Dus de meeste bakkers zien heel goed gemutst altijd. Ja, maar die hebben allemaal zijn netje op, weet je wel. En ik ga je dat niet opzetten, zeg ik Oh, altijd. lekker warm. Hier is het lekker warm. In het museum is het iets koud. Oh. Dus, want ik heb toch geen verwarming. En wie komen we door? Ja, dan moeten we, daar is de bakkerij. Kijk, hier, dit is de broodbakkerij. Ik heb net granula gemaakt. Ik verzin dat al ergens. De brochtegeurs met uit een winkel in Amsterdam, omdat mijn dochter daar woont. En toen zei de kleinkinderen hier, die van onze Sjoerd, opa, kun je voor ons ook zo'n zak meebrengen? Want dat is heel lekker. En toen dacht ik, ja, we hebben alles in de bakkerij. Havervlokken, speltvlokken, zonnepitten, hazelnoten, alles. En dan komt er dadelijk nog cranberries door, stukjes ananas. En dat doen de meisjes 's middags als het rustig is inpakken. En wat is granula eigenlijk? Ja, dat is zo'n muesli. Maar dit werd even geroosterd in de oven. Maar Er hier zit zit... honing bij nog, om het een beetje zoetig te maken. Maar geen toegevoegde suikers nee, of wat? nee, helemaal verder is niks. Dus het is puur natuur. En dat heb ik net uit de oven gehaald. En dat vonden de kleinkinderen altijd zo lekker. En dan zeiden Ja. ze tegen opa van... En, ja, breng dat voor ons ook met. En toen zie ik het zelf gaan maken. En toen dacht ik, ja, dat kan ik ook in de winkel verkopen. En toen, ja, de jongens vonden dat goed. Handig, Maar ja, Harry. dan zie ik weer een middag bezig. Hè. Dus, maar ja, je moet bezig blijven, zeggen ze. Moet ik vragen wie je had gezien? 72 geworden. 72? Ja, net geworden. En je draait... Ja, je hebt de zaken ik- overgedaan aan Ja, de... ja. aan de Mijn jongeren. vrouw en ik hebben de zaken overgedaan. Maar Dus je ziet nog altijd eigenlijk lekker bezig. Iedere dag, behalve 's maandags en zondags natuurlijk. Maar ik kom pas om 10:00, dat het hier wat rustiger is. En dan ruim ik de retouren op. Ik duw het stokbrood, zet ik weg, kijk, voor paneermeel te maken. Dat was ik nog aan het doen. Ondertussen dat bakt en afkoelt, dan doe ik de stokken draaien. Kijk, en wat harde broodjes. En dan dat is weer paneermeel. En dat gaat dan weer. Kijk. En dan laat ik dan een uurtje draaien. Maar dan gaat het ook nog door een raspen. Maar nu heb ik alles onder elkaar.
Snap je? En daar zie ik boter aan draaien voor de kerstkantjes. Dan kunnen ze morgen kerstkantjes draaien, dan zorg ik voor een deeg. Dat moet een dag van minstens 1 nacht liggen, dan is het beter soepeler te verwerken. En dat doe ik dan even tussendoor en dan zie ik mooi 's middag bezig. Begin ik om 1:10 en om 6:00 zie ik dus. Maar ziet je nog steeds altijd zo vroeg wakker wie vroeger? Nee. Ik zie alle slopen dien houden, zeg ik altijd. Ik had ook al moeite met opstaan. Toen je nog echt bekker wordt, ja? Ja, ik moest me al nog een keer omdraaien te wekken. En dan gaf mijn vrouw me wel eens een zetje. Maar dat heeft ze op een gegeven moment afgeleerd. Want dan weer zij ook wakker, weet je wel, van de wekker. We hebben een heel groot bed genomen, dat ik echt niet aanstoot als ik wakker word, weet je wel. En ja, zo is het denk ik gekomen. En dat heeft ze maar 1 keer gedaan. Of in het begin deed ze dat ook. Maar op een gegeven moment heeft ze, hij moet zich maar een keer verslapen en dan leert hij het wel. Hé, maar dat paneermeel, hè? Waar gebruik je dat dan voor? Nou, dat ligt ook in de winkel en nog slagerschet, in dozen van 15 kilo. Oké. Ja, dat ze dat willen. En dat is heel mooi blank paneermeel en echt van zuiver stokken. Maar ik zag zaterdag al dat ik een beetje niet genoeg was. Dus toen heb ik er wat zachte broodjes en wat harde broodjes bij gedaan. Voor de oven gezet, dat ze mooi droog zijn. Dus zelfs het paneermeel heeft een recept? Ja, er gaat hier niks verloren. We hebben een paar boeren, hobbyboeren, die het banketafval afnemen. We hebben een uilen en hoe heet die Australische dieren, kangoeroes, fokt. En het brood gaat naar de voedselbank. Wit brood maken we frietjes van, bakkersfrietjes. Bakkersfrietjes? Bakkersfrietjes, ja. Er gaat hier niks verloren. Er niks. De wereld voor ons op, hé. Ja, ik zal het even. En dat hadden ze eigenlijk vandaag willen doen, maar ze hadden geen olijfolie meer. Ik zal het even een zakje pakken. 72 jaar is amper beter halen, die man. Ja. Ja, dat is in de lessen.